Goedendag allemaal, het is weer zoiets. Koken met Ton, van Ongerweg natuurlijk. We zitten in Moffat op dit moment. Ik ben op de Wilhelminastraat, ik ben op zoek naar een of andere Warung Lengdeng. Daar is het. Zullen we ons hier maar achterom begeven, hè? Als we zoveel eten krijgen als wat hier op staat en letters, dan gaat het dus goed. Och, de deur staat er open, dus je de zeurt en inval. Wedden dat onze hond uw rouw lust. Oh, dat is een hele goeie geind op. Ik neem aan dat we daar naartoe moeten. Hier zit we richtig. Hier zit je goed, kom maar binnen, welkom, welkom. Slamadatan. Dat betekent welkom in het Maleis. Wie zag ze dat? Slamadatan. Slamadatan, Olaf. Is dat normaal dat het zo allemaal klaar staat? Eigenlijk is dit in de Indonesische keuken is dat heel normaal. Nu kunnen gewoon altijd overal binnenkomen en er moet altijd eigenlijk gewoon zorgen dat er gegeten wordt. En dat doen we met een gewone workshop ook. Dus ik doe direct uiteraard geen A en B na. We beginnen direct met een lekker hapje. Oh. En niet met een flesje bier, maar we beginnen met een originele bintang. Wie het, Wat? Bintang? Bintang, ja. Dat is een beer wat ze eigenlijk in Indonesië ook broeien. Wilt ze met de camera, maar nog laten proeven? Ja, zeker. Smakelijk. Hij drinkt hem ook niet. Nee. Dan krijg je wel een glaasje water. En wat ben je van plan vandaag te gaan maken? Wat we vandaag gaan maken is kare ayam. Dat is eigenlijk een gerecht uit Java. En we gaan barbecue ketchup maken. Dus het is eigenlijk een beetje een mengelmoesje van. Het is eigenlijk de Indische keuken, niet de Indonesische keuken. Maar het is wel heel lekker. Het is echt met spek, met sjoerd. Maar dat is gewoon super lekker. En nasi kuning. Want dat brengt geluk. Over 2 dagen ga ik in de vlieger naar Bali. Dus we hopen dat we heel luid aankomen. En voor de rest ook wat allemaal hier is dadelijk. Dat hij ook iedereen het geluk heeft. Nou, dan drink je ook als je het vuur. Ik drink er betalig heen. Ja? Maar als we klaar zijn. Zo, ik heb de jas uitgedaan. Ik doe me alvast heel vlotte chulks genomen. Want anders maak ik me voel. Kijk, in Indonesië zijn ze natuurlijk zo goed, of niet? Ja. Ja? Nee, eigenlijk met de sarong om, dat eigenlijk, maar dat past niet zo goed. Nee, ja, dat was een goeie geweest voor een langer programma van mij, maar dat zullen we maar niet doen. Samen met die heukjes wat ik op heb. Ja. Vorig jaar zijn we dus de eerste keer in Bali geweest. En die heb ik allemaal laten maken daar, op maat. Want ja, zo'n dikke kop, ja, die hebben ze dan niet, dus hebben we die speciaal op maat laten maken. Dat zal ik nog niet voor mij vragen, want dat is een hele paard. Dat zit nog 3 wie 1. Ja. Oh, wat is dat dan niet? Kijk, met me hier achter die deur staat. Een heel gezelschap. Ja. Goeiedag. Goeiedag. Oh. Wil je even voorstellen, de kijkers? Veertig Koenen. En ben hier met Roger samen te kijken en gaat de klasje neer over het kasteel hier in Moffat. Tom. Oh, de bekende Fons. Oh, de bekende, hè? Van het afvalprogramma. Annie van het afvalprogramma. Maar goed dat we nog moeten beginnen met de afvallen, want doe komt zo niet door de screening test, want we moeten gewoon doorgaan denken. Wat gaan we vandaag maken? Wat hebben we voor nodig? Daar gaan we eerst met beginnen. Nou, wat we vandaag gaan maken is kare ayam. Dat is eigenlijk een gerecht wat oorspronkelijk uit India komt. Maar het is heel lang geleden is dat naar Indonesië gekomen, voornamelijk naar Java. Het is eigenlijk een boemboe, wat altijd in de schappelijk 3 jaar houdbaar zonder conserveermiddel. Hier is het allemaal echt gemaakt. Dus dit is al een beetje de boemboe. Maar wat we nodig hebben is shallotjes, groene lomboks, rode lomboks, kimiri-noten. Kimiri-noten? Ja, dat zijn eigenlijk geen macadamiërs, maar dat is eigenlijk ja, ze noemen dat ook wel candlenuts. Er zit heel veel olie in. En, en die kun je gewoon krijgen? Nee, het is heel moeilijk om aan te komen. En ze moesten ook goed behandelen, want ze moesten eigenlijk roosteren van tevoren. Als ze koopt zijn ze rauw. Net wie gewoon pindas eigenlijk, kan ik dadelijk ook nog even laten zien. Knoflook kent je uiteraard allemaal. Hè. Ja. De rauwwitjes, dat weet je misschien niet, hè, maar één rauwwit is net zo heet als steeds 3 bij 1. Dus daar komen er een stuk of 9 van drinnen. Dan komen nog het laos. Ja, dan krijg je dadelijk door. Laos is galangawortel, dan komt een beetje jahe. Dat is gember. En dan zit er nog het trassie in. Trassie is gefermenteerde garnalenpasta. Het geeft een echte Indonesische smaak. Je kunt geen nasi goreng of geen rendang of geen kare ayam maken zonder trassie, dan smaakt er gewoon niet. Seree, citroengras, is gewoon heel lekker. Dus, maar ik denk dat we langzaam aan de slag gaan. Ja, laten we gauw beginnen, want ik krijg honger als ik allemaal dat ja.
De bedoeling dat is... geeft de goede kant op, het werd die wel heet. Eigenlijk is de bedoeling, als we het shallotje hebben, dan snijden we het onderkantje vanaf, dan snijden we hem door de midden. En waarom zal ik dat doen? Dit laat ik aan zitten, zo blijft er eigenlijk ook aan elkaar vast. Dat ze bang voor die vingers, stek ze in de vorige pin en dan kan ze snijden. Wie dikker dat we snijden, wie meer werk dat we dadelijk hebben om het in de chobek met de onderkant fijn te krijgen. Dat gebek is dit ding, Ja. je doet ons met vezelen, hè? Ja. Kijk, en wie doet dat is niet, wie minder werk dat ik dadelijk heb. Met Dan vezelen. gaat het allemaal op de vezel. De knoflook daarentegen, die kun je gewoon erop doen. Waarom? Als ik hem kan snijden of persen, wat heel veel lui doen, die gaat de hele smaak die gaat weg. Ja. Alle sappen gaan eruit. Maar, Kijk, ik zal het voor doen. Nu blijven alle sappen blijft volledig behouden zo. Ja. De groene lombok's en de groene lombok's uiteraard ook. Normaal snijden we hem altijd gewoon een beetje fijn schuin. Waarom? Het oog wil natuurlijk ook gaat. Dat ziet er natuurlijk veel leuker uit als het klein is. en wat binnen erin zit, is er gewoon in Ja, zitten. heel veel lui, heel veel koks zeggen van hol de pitjes toe. Dat is gewoon echt onzin. Want het zit helemaal niet in de pitjes, het zit in de zaatliesten. Maar in deze keuken halen we er niks uit. Bijvoorbeeld mijn eigen sambal, daar laat ik u dadelijk ook nog even proeven. Dan zie je gewoon de pitjes zitten. De 13 uur gebakken, hier staan we er ook wel heel erg bekend om. En net wie de ketchup saus dadelijk, dat laat ik u ook nog proeven. Dus maar toch niet gewoon gesneden en dan was het misschien toch moeten vezelen. Of moet ik dat doen? Nou, ik kijk me dat even aan en dan is Robbie Fonsen. Ja. En Tom kan ook stikend vezelen. Fons, Ja. ik denk als ik wat samen naar Bali toe kon, dan hebben ze een tweelingboet uit. Dat hebben ze nog nooit gehad. Zo, de originele aan. Dat is nog geen boek meer over. Moment. Ja. Oh, Ik moet wel nog even het doen. Dan moet even vezels hebben, maar ik nog even het. ga lekker. Het nu En stappen, wie dat werkt het zo? Ja, niet gaan houden, maar echt. Ja, het Echt ziet doen, eigenlijk hè? wel heel goed uit. Ja, waar, Dat ik is heb kans, vroeger eerlijk heel veel wel. gevezeld. Je ziet dat Tom echt een vezeler is. Dat Ja, waar, kan je jong. nu zien. Weet je hoe ik dat geleerd heb, Fons? Zeg het. Dat geloof ze niet, hè. Maar ik ben toes ben ik een vervreemde nasi maken. En ik vezel alles, hè. Ik heb u laten vertellen dat Annie de nasi maakt. Hoe weet ze dat van, hè? Ik heb volgens mij een langzame vezel gekregen. Betekent dat net snel? Ja, dat is Oh! dat kan ook. Er zijn nog lui die doen het in de keukenmachine, maar dan is eigenlijk alle etherische olie, eigenlijk alles gaat kapot. Dan heb je deze nog uit Bali met Ja, genomen. deze keuken rechtstreeks via Lonnie, die is nu inmiddels is deze 11 jaar oud. Die is eigenlijk net zo oud. Lonnie is Alleen eigenlijk is aan je de- televisiekok, Ja, hè? ja. Er zit nu wat terug in Bali, dan gaan we dus ook weer her. Dat is alweer eigenlijk een restaurant begonnen met workshops. Oké. En dan gaan we eigenlijk de workshops weer ook doen. Als ze echt het moest doen, normaal gaan jullie naar Indonesië en dan mogen ze één keer in de wokkenheid en een keer snijden. En met naar de maand en dan kun ze een diploma in Nou, ik vind je wel goed, kameraad. Dus Maar we zijn niet toch ja, niet. dat is We goed. zijn niet- Oh, sorry. We zijn niet geen workshop aan het geven. Tom moet ja, het moet ook wel met gaan doen. koken. Ja. Maar voor de rest moet het- Fons, als, doe ons mij niet te verdedigen. Laten we dan eens even met het begin. Ik heb dich niet ingehuurd als even kort Maar te dat is wel dagen. goed je broekje. Wat gaat er gebeuren? Wat we nu gaan doen, we gaan nu het gerecht maken. Dit is met kip. Die kip is ook gewoon rauw. Die wordt dadelijk met zand en wordt het dus echt. En die werd gewoon gebakken, die kip. Ja, dan. maar eerst altijd de pan altijd heel goed heet werd. Er zijn heel veel jullie die dat niet begrijpen, die doen nu al olie erin. Gewoon de pan die dit gerecht heel goed heet. En dan, ja. Wat is dat? Dat is maar ze ruiken. Dan ruiken ze echt, als ze hem zo kneus. Dan kun je hem ook Citroengras, hè? Ja, dat ben ik al. echt de ruikt rood. Ja, het groeit er gewoon in het wildje. Achter in de sawa's en het graven zo, dan zitten ze gewoon bij haar in de eigen tuin neer. Wat hing hier boven de Ja, tafel? dat is waarom je pas een feestje gehad en dat is nog blijven hangen zin ik nu. Dus Oh, het is eigenlijk ik dacht al niks dat de met, vaste laven nou wel in niks met Indonesië te maken. Is het niet zo dat dat de vliegen wegjuicht? Ook, maar we hebben niet alles overal Lekker. horen ervoor en alles. En dan maar op. Wat ik nu ga doen, heel veel lui weten niet dat ze in de Indonesische keuken of de Chinese-Oosterse keuken eigenlijk wel geen olijfolie moet gebruiken. Oh, Olijfolie, die kan ja, die kan de temperaturen niet aan. Hè. De eigen smaak is wel heel lekker, maar het is niet goed. Nu gaan we het geweldigste doen, wat we gaan, dat weet ik zeker. Als je dit trek ruikt, dan is het jammer dat de wat camera hebben we er geen... nu ingegooid dan? hè? Hier zit arachideolie in, dat is van Penda. Als je doet het. Ik heb hier ook olijfolie, die komt uit Griekenland. De zelf geplokt door de man uit Moorvat.
verder op toen hem geplokt? Nee? Griekenland ben ik de laatste tijd niet meer geweest. Nee? Normaal in het... Normaal gewoon ik naar Griekenland her, neem ik altijd een tas met olijven met om die toes te persen, dat snap ze Je wel. moet Ja, wel ja. niet schrikken, hè? Nee, maar dat is... Dus maar deze olie kan ik wel gewoon niet kopen. Ik zou hem zo willen kopen, ja? Ja. Sojaolie zou ook kunnen, maar dat is eigenlijk alweer ook niet heel goed met tegen de temperatuur. Dus gewoon een goede zonnebloemolie is ook perfect. Het is jammer dat daar geen reukdingen op zitten. Ja, ik weer televisie kunt binnenkort niet TVL. Als je dan wacht tot het voor ons dat proces vindt, want het zit nu bij odeur, hè? Dus ze zitten er echt in, hè? Dit maken we nu, sorteren we over een minuutje of 3. Dan komen de drumsticks erbij. Dat is wel lekker, hè? Een klein beetje water en dat is altijd heel leuk. Als er hier steeds ruikt het niet, maar het is dat het bij vorm staat of dat het erachter neervalt. Dan ruikt het eerder dan. Dat is fijn dat we nu geen afzuigkap hebben. De geur gewoon creëren. Jongens, ik kan het natuurlijk echt niet vertellen. Je moet het gewoon maken. Hoe begint dat? Hoe begint dat? Of loten maken. En dan ook echt zien werkelijk te doen. Heel veel u liggen onderin te reuren, daar wordt er net zo heet. Maar dat warm leeg doe je. Want anders dan. Niet bewegen. Reur eens heel even, Paul, je hebt een beetje water. Och, daar ben ik in de meester in, jongens. Kijk eens hier. Ton in de keuken. En dan kunnen we het kort voor ons. Zie je dat? Roger gaat dan een jaar ergens. Begin dan een jaar. Gaat er een recordpoging doen. Dat heeft Lonnie vroeger ook gedaan, de televisiekok. Maar hij gaat met een man of 600 gaat te koken. Maar goed doen. Dat is het. Ja, weet je dat? Ja. En natuurlijk TV11 is er ook bij. Dat prikkelt in de naast hoor. Ja, Niet te geluiden, dat weet hè. maar toen werd ze weer hoe ze met rug zijn. Ja. Kijk, dit is nu wat omgeet hè. Nee, Annie, kom even kijken kind, dan weet ze wie dat moet als ze dat toes moest doen. De Olaf wil dat dan weg hebben. De serré, de downje roept eruit, de citroenblijt is erbij. En wat is En dat? dan komt de Sante Asli, dat is een dikke Sante. Een dikke kokos. Kokosmelk. Ja. Die is ook overal te koop. Bijna wel. Ja, bijna wel. Ja. Hoe zeggen dat? Het zijn er allemaal producten die eigenlijk al een beetje ingewijd zijn. Ja, en dit laten we nu even goed mengen en laten we dat gewoon even lekker zitten. Hè. Maar in de tussentijd. En hoe lang duurt dat? Ja, dit is toch een minuutje of 40 uur. Oké. Dat ziet er toch wel heel geweldig uit. Ja, dat weet je alleen al. Hè. Mientje blijft een stukje van de televisie af, want dat werkt ik op de na. Oh. Olaf en de ganse rooi naast. Ik nu even het eiken plegen. Kies er hebben hier, kies er hebben hier. Ik laat het nu in de sambal proeven. Normaal deed dat met een stukje kroephoek of cassave, maar dat heeft al een eigen smaak. En ik vind het fijn om een product te hebben wat neutraal is. Dat doe ik altijd met een eiken, net wie in Bali. Het ei is gekookt, het wordt dan gefrituurd in de olie. Ja. Geen oliefolie moet ik zeggen. Kijk, en dan krijg je dan echt een zo'n paneelluikje. Nou, En daarop en dan snij je hem door de midden mee. En dan zit daar een klein beetje van onze sambal op. de vrouwenchauffeur. Ja, probeer maar eens. Altijd Dus de gast gewoon eerst laten eigenlijk een proeven. supersmaak Ik ben maken net op een een, Romein, ik laat iemand veel proeven. Ja, Natuurlijk, nou, meneer. Zeker de sambal, hè. Pak er een jong. Ja. Best toe van Indische aardkomst, of wie komt ze er eigenlijk? Nee, helemaal niet. Om Dat zo is te maken. eigenlijk als hobby ontstangen. En eigenlijk al vanaf 99 heb ik al workshops. Maar ik heb dus nooit van kok geleerd. Het is gewoon heel raar. Ik ben veel keer op Bali geweest en het lijkt net of ik er al eigenlijk al heel vaak geweest ben. We zijn bij de televisiekop geweest, bij Lonnie Toes heb ik zijn laatste beuk gekookt. Net voordat er, 3 dagen voordat er immigreerde. Daar zei hij tegen mij, Bram wat bij mij werkt, en zo het nee van mij, hij zei Bram je bent van de Molukken. Ja, zei hij, mijn moeder ook. Maar kijk eens naast jou, zei hij, kijk eens naar Roger, dat die passie wat hij in zijn ogen heeft, dat is pas geweldig. Ieder jaar ben je goed genodigd door hem voor op te passen, maar eerder in Den Haag, Tong Fair. Ja. Ik heb ook, dat is echt mijn grote voorbeeld. En dan komt er een redelijk grote groep uit de Ambonese gemeenschap. Ja. Het zijn dus mensen die groot geworden zijn met die keuken. En, Ja. en op het eind van de avond gaat de jongen op showers. Dat is chic. Ja, ik heb van de... Ja. Daar hebben ze wel veel man voor nodig. Ja, dat dan Ja, wel. dat wel. En flesjes bintang. Ik kreeg toen Ik een heb boek van vroeger heel veel met Indonesische mensen samengewerkt. Ja, Bijvoorbeeld ja. Result hebben we met samengewerkt, of Ja. eetjes met gemaakt en Ja, zo. ja. Dus het is me allemaal niet vreemd.
Dan kwam ik 's morgens binnen om een uur of 8 of zo. En dan stinkt de soto al klaar. Dat is dus soep. Ja. Maar bouillon, en dus ik heb bouillon erin en dan moest je er zelf alles in gooien. En 's morgens begon het eten en dat scheide eigenlijk uit als ze naar bed ging. Ja. Daar eten ze dus ook nooit gezamenlijk weer hier eten. Hè. Ze eten gewoon als ze honger hebben. Die riestafel is net wat weer Hollanders ook bedacht hebben. Maar ik vind het altijd het leukste voorbeeld als ze bij een normaal Hollands gezin zijn en de kinderen zijn het spelen en dan zeggen ze, hey, je moest wel direct naar huis of weer gaan eten. In Indonesië mogen ze niet naar huis gaan, het is gewoon met. Iedereen die binnenkomt, eet met. We hebben een Indonesische avond gehad, er komen meteen meer lui binnen, wat eigenlijk niet gepland wordt. We hebben gewoon tafels bij gepakt. Eten genoeg, klaar. En zo moet het ook kunnen. Dat is de gastvrijheid. Nou, ik heb nog wat voor te eten voor u hoeven te proeven. Wat denk je wat het is? Ja, dat zou ze zeggen kroephoek. Ja, dat zeggen bijna iedereen, maar dat is geen kroephoek. Dit is dus echt wat ik zelf maak, cassave. Cassave is een wortelsoort. En dan zeggen heel veel jullie, wie maakt ze dan? Niet ze dan met schiefjes, deze bakken. Ik kan natuurlijk niet alles vertellen, dat ga ik ook echt niet doen. Maar dat is een heel lange procedure. Dan, nee, de schiefje. Geef wel. Ik kan er gewoon chip van maken, dat is ook heel lekker. Ja. Heel lekker. Dit is zo? Dit eten we nu zo, ja. Zonder gaat erbij? Zo gaat erbij, ja. Ja, daar zit ik echte borrelkroephoek is echt met garnalen, tapioca meel. Ja. Er wordt een keekje van gemaakt. Ja. Dat wordt gestoomd. En dan gedrukt. En dan, kijk hier zie je nou in de kleur. Wat zie je? Proef maar een de kleur van de garnalen. Hier proeft ook de garnalen aan. Nee, de garnalen. Nee, dus de is wel echt pikanter deze. Dat is goed voor bij de kastelein en de bar. Ja. Oh. Ik ga je natuurlijk nog een gerechtje sting vanavond vanmorgen toch al om 8 uur in de keuken. Hè. Dus toen wil je ons verrassen? Ik wil je toch verrassen. Dit is barbecue ketchup. Dit is echt spek. En dat is eigenlijk? Het is eigenlijk gewoon speknuts. Dus het wordt eigenlijk gemarineerd. En het wordt dan heel langzaam gebakken eigenlijk. Dus niet op volle gas. En het tip voor u, als je toe is dat marineren of je nog saté of wat dan ook marineert. Doe eerst citroensap op het vlees. Dan gewoon de poriën vanaf en dan gewoon witte peper en zout erop. En dan pas de boemboe. En dan zeker minimaal 24 uur laten staan. Dit is palmsuiker en in Bali hebben ze gula Bali. Dit is de puurste vorm van suiker. Dan wil ik u dadelijk eens laten proeven. Als je dit proeft, dan is het als een drop het smultig gewoon op de tong. Echt super lekker. En dan krijg je een hele dikke stroperige ketchup. Dan hebben we een kantje. We zitten met die spekjes weer weg, stik. Ja, dat is voor dadelijk. Ik ga nog voor dadelijk. Nog gaat voor de dag. Oh. Dit is eigenlijk een beetje de roetjakmanis. Hier zit nog, ze hebben nu de toetels en deze staat fruit in en het ketchupsausje. Wat ik genoeg laat proeven, zet ze daarna de deksel erop. Dat is gewoon heel leuk. Braaf. Dat is een handigapparaat voor ons. Ja, je moet er eens meer gebruiken zo'n ding. Jongen, het ziet. Oorlog vindt het ook. Ja, het scheelt een hoop werk. Ja, dan kan ik dat ook aanschaffen. Dit is ook de saus wat ik normaal op onze saté ayam doe. De meeste jullie zeggen altijd saté saus, maar dat is eigenlijk pindasaus. Een echte pindasaus is heel lekker wie ze in Bali gemaakt wordt. Dat is gewoon gevliesde pinda's, deze brandje op de vezel. Een beetje gula java erbij, een beetje petit zendang. Je hebt rauwwitjes, je hebt knoflook, ketchup aan, een klein beetje water. Dan echt een beetje grof, super lekker. Wel even vezelen natuurlijk. Maar dit is eigenlijk de saus waar ik bekend op sta. Er zijn een aantal lui wat het nou willen maken. Het is nog nooit gelukt. Proef nog maar eens. Het is echt lekker. Komt er weer dame? Ja, de dames eerst. Hè. Echt goed erin dippen. Vers gebrande pinda's, gula java, petit zendang en nog veel meer. Ravietjes. Die komen toen ze rap met een schrijven. Maar is dat ook Sjaak? Ja, ik denk niet dat ze dat bijeen kunnen zaaien. Het werd wel heel lastig om dat toen allemaal op te schrijven. Ik zeg, normaal zeg je tegen lui, luister, als je dadelijk toe komt en je gaat dat recept een keer maken en dat lukt niet, nou luister, je kunt me gewoon bellen, de heren kunnen me gewoon op het toestel bellen. En de dames op het 06 nummer 24 uur per dag, dus dat is geen probleem. Maar om de dames 24 uur? Ja. Het is toch gaat van. Dat is de Indische keuken toch? Ja, de Indische keuken die werkt dag en dag van dames. Ja. Hoort, ik heb weer een begin heb je een lumpiaatje gehad. Dit is een currytrigon, eigenlijk hetzelfde soort deeg, alleen zit die gekruld, een beetje gekruid met curry masala. Curry is eigenlijk in de curry met verschillende kruiden en wordt gebruikt bijvoorbeeld voor de frikandel Java. Weer de dames het eerst zijn. Geermisket, dat kan het niet zijn. Ja, dat geloof ik. Die arm zeg. Die geermisket. Kijk eens, zie wat ik hier lekker stond te smikkelen. We moeten nog beginnen, hè?
Wat is er nu De gula java, een beetje fijn in snijden. Oh, dat is suiker. Ja. Ja, ja. Kun je hem ook zo kopen of niet? Nee, dan moet ze eigenlijk toch wel echt specifiek naar de toko gaan. Zelfs bastardsuiker kun je gebruiken, donkere. Maar dit is toch, proef er maar eens een beetje aan. Dan gaan we eerst naar de dames weer. Gewoon een beetje op de tong en dan als ze weer het... Heel langzaam leren ze dat, wie dat moet. Hè. Ik vind hem in Bali, de gula Bali, er wordt er eigenlijk een ooit kokosnoten, zeg maar, een half kook wordt erin gegoten. Dat komt echt goed in de boom, hè. Ja. Dat is echt... Een beetje droppie. Ja. Weer lopen het 400 meter van de Zaaf. Dat was de oma van onze security man. Dat was één keer per week was ze zat die kongen eten. Dat is echt hondje. Echt een hondje? Ja. Dat maar niet met het ogen in Sulawesi eten het sowieso nog vleermoes. Kom door van dit burgje de deur aan de deur. Dus dat was op de deur. Dat vorige week in het spit gehad, nee hè? Heb je vorige week hond gegeten? Nee. Nee, dat was wel lekker hè. Dat was wel een beetje de blaf van op deze dag. Maar- Kom de winter. Ja. Maar in dat soort lijn, daar werd veel van dat soort dingen gegeten. Ja, hoor. maar ze eten een domme hond. Hè. Ja. De slimme hond werd niet gegeten. Nee. De slimme hond zullen Dus dat domme hond, en de slimme hondjes nog school geweest en dat domme niet. Maar ze waren ook niet... Dit zijn hondjes. Ze waren er eigenlijk voor gefokken. Het is Ja. niet dat hun wat rondlopen dat ze die... Nou, zo. Met de blaf Die met van. zwemmen. De riesdomme door erin, dan draai je hem eigenlijk gelijk met het bord, pakken we hem eraan en dan hebben we hem eigenlijk een leuk vormpje eigenlijk. En de plek ook altijd een beetje. Dus dat is dan wel toveries. Dat is tover tenminste. Dat is, ja. Een soort toverhut. Ja. Zo doen we het altijd uiteraard. Je hebt garnering overheen, dat gaat komkommer leuk met een beetje, je hebt gewoon lombokjes. Ja. Een beetje leuke manier gesneden. Ziet er altijd eigenlijk heel leuk uit. Heel lekker goed. Heel mooi. Ja, Maar als je eens informatie wilt, heb ik inderdaad altijd bij op voor. zeker, zeker. Oké. Dat is weer voornaam. Ja. En we kunnen nog een keer op niet verzoeken, maar voor toch terug. Ja. Oh, Nu gaan we naar binnen, hè. Want hier heb ik dus niks om te eten. Dus moeten we de keuken weer omtoveren. Binnen Heurens, klingelt de muziek. Oh, kijk eens hier zeg. Ik heb hier nog, nog de dingen neergezet wat we gehad hebben. En de rest komt direct ook. Dit zijn de spekjes, hè? Wat je net hebt gezien. Gaat het het bord van mij weer? Ja. Och, Olaf. Het is toch niet te geloven, hè, jong. Je ziet hier op de tafel dat hij in een lepel en een vork ligt. Zo eten ze dus altijd nooit met een mes. Dus altijd met een lepel en een vork. Dat is... Dit is materieel, oké. Je moet er geen lepel voor hebben, je moet een chef voor hebben. Zo lekker. Als we dadelijk gegeten hebben, dan krijgen we nog een nagerecht. Maar eigenlijk kennen ze dat helemaal niet. Een nagerecht, want ze eten gewoon wie het er goed komt. Het zou bijvoorbeeld wel spekkoek kunnen zijn. En dat is dit. En weet je waarom dat ze dat zo noemen? Door de luikjes eigenlijk. Wie heeft het nu eigenlijk? Spekkoek. Spekkoek. Dit toch? is de originele, dit is met speculaaskruiden, maar dan hebben ze ook pandang, hoe de rief van is. Oh, dat is wel mooi. En zo zit luikje voor luikje wordt het gebakken in de oven. Nou, dat heb ik gehoord. Wil ik er de volgende keer samen met Ton koken. Je kent me goed nuttige biertoes. Geef ik dan op bij TV11, info@tvl.nl of bel heel even 0475 350061. Ik zal zeggen, eet smakelijk. Selamat makan. Hap hap.